shit! Hey. Daan, kom je die mag die visitado. Ja, tuurlijk. Estamos. Gezellig. Bienvenido bang Hoffico Tony. Awe, nossa visita seca Permaculture Garden Curaçao. Nossa visita é técnica de permacultura com abo também por hacer na casa, por traga a terra, bias trapavo. Je noemt je hobby Permaculture Curaçao. Permaculture Garden Curaçao. Permaculture Garden Curaçao. Zo heet mijn Facebook-page. Oké. En je doet het gewoon thuis? Ja. Vertel me, met die Gani Wakbo hobby. Ja. Nou, 2017, oktober, toen hebben we met twee mensen, Roland van Renen en Maaike van Vliet, een plan gemaakt om met een groep mensen deze tuin aan te leggen. Dit was alleen maar diabaas. Oké. Het was echt diabaas, keiharde grond. We hebben de grond ook niet bewerkt, alleen een klein beetje afgegraven. En toen zijn we met een groep van 20 vrijwilligers zijn we aan de slag gegaan. En we hebben van alles aangelegd. En sinds die tijd ben ik aan het oogsten. Laat me zien. Ja, kom. We moeten even verder kijken. Nou, toen Maaike die had gezegd, als je binnenkomt moet je kleur en geur hebben. Kleur en geur. Kleur en geur. Dit is rood. Dan heb je de oregano. En hier heb ik nu net vandaag weer lemongrass geplant. Dat het weer nog een extra luchtje krijgt. Ja, die klopt. Ik ruik het. Ja. En het idee van permaculture is? Eigenlijk, ja, voor mij, hè, ik heb mijn eigen versie ervan gegeven. Het is trial and error. Trial and error. Trial and error. Welke planten vinden elkaar aardig? Die zet je bij elkaar. En dan kijk je wat ze met elkaar doen. Zo zie je bijvoorbeeld in dit hoekje. Daar staat lemongrass. Nou, deze is extreem groot. Ik heb hem, die gusta etekje. Ja, ik heb hem een tijdje geleden heb ik hem gekortwiekt, maar hij was zo hoog met grote veren eraan. En die doet het heel goed samen met de Campari. Oh, dus je kijkt, maar permaculture op zichzelf is het land gebruiken. Ja. Nou, die nada, die pesticiden. Nee, niks, geen dingen. Je gebruikt gewoon de grond, je gebruikt de insecten en de diertjes die erin leven. Zelfs de afvalbladeren gooi je weer erin. Niks is onkruid. Niks is onkruid. Ja, het zijn planten zijn ook vegans. Die eten gewoon weer de rest van de plantjes op. De beestjes die zitten in de grond, poepen en geven weer voeding aan de planten. Mest. Gebruik je mest? Nee. Je gebruikt nada? Nee, ik gebruik niks. Maar ze hebben wel tegen mij gezegd dat het goed is om ook kippenmest Ik gebruiken. gebruik kippenmest. Ja. Wat doe je? Het droogte nu van Curaçao, Noord-Oosten rond de kaai. Vreselijk. Vreselijk, want het was hier, ja, je ziet het hier, het is helemaal droog. Het was hier een hele groene oase van pompoenen. Ik heb heel veel pompoenen gehad, aan die kant ook. Dus het is nu heel droog. Maar ja, ik ben niet de enige die er last van heeft. Heel Curaçao heeft last van. Ja, hier stonden, hoe heet die dingen? Papaya's. Papaya's, yes. Maar de papaya's hebben een ziekte gekregen, dus ik ben ze nu aan het vervangen. Kijk je oregano zo. Ja, oregano. Bambo, die van jou doet het goed. Ja, en het is leuk, want ik heb mijn zus die in Nederland woont, die neemt het mee naar Nederland. En die heeft een praktijk met holistische dingen. En die verkoopt het in zakjes in Nederland. Oregano van Curaçao. En ik heb eraan gedacht, zo die oregano, of course. Ja? Ik ben die abok naar kaas, boppen oregano no lana. Oh mijn god, zie je dat? Een paar euro per zakje hoor. Op je doosje en het groeit als de pers op de Curaçao. Ja. Hey, dit vind ik interessant. Ja. Vertel me. Dit zijn mulchpitten. Mulch? Ja, mulchpitten. Nou, dan kan ik eigenlijk beter die laten zien. Ja, maar laten deze zien. Kom. Het ziet er nu een beetje rommelig uit. De tuin maar voor de natuur, dit houdt natuur ervan. Kijk, wij willen altijd dat het schoon is. We willen alles knippen, maar vertel me, what's happening here? Nee, dit is een mulchpit. Dat is een gat van ongeveer 1 meter diep. 2 meter doorsnee. Het mag nog dieper. Die vul je met takken. Bladeren en dan alle tuinafval wat je hebt van als je de tuin schoon hebt gemaakt, dat gooi je erin. Dat gaat lekker rotten en broeien en met de regen eroverheen. En op die mulchpit, dus op de rand, daar zet je bomen neer. In dit geval bananenbomen. Zie je. Ja. En die bananenbomen, of die bomen en die planten, die halen weer hun voeding uit de mulchpit. Geef je deze planten hier rond de mulchpit aan water?
Ja, ze krijgen water. Maar niet in grote hoeveelheid. Nee, want de mulchpit houdt het vast. Oké, maar vertel me over jouw techniek. Je gebruikt meer permaculture style, deze systeem, om meer water te sparen. Ja, dat is wat mij verteld is, hè, want ik heb het geleerd. I'm learning on the job too. Ja, ik heb het geleerd van Maaike en van Roland. Wat we hebben gedaan, dat zal ik je zo meteen laten zien, is dat we swales en mulchpitten hebben gegraven die water opvangen. Want in de regentijd, in deze buurt zeker, komt er ontzettend veel water over het terrein. Nou, dat water dat bleef altijd op de straat staan voor onze deur. En wij hadden zoiets van, ja, zonde. Zonde, of course. Ja, dus dat gaan we opvangen. We hebben de gaten gegraven, we hebben swales gegraven, wordt opgevangen. En wat ik begreep is dat het water wat wordt opgevangen, dat vormt een soort waterbel onder de grond. Onder de grond, klopt. En stukje bij beetje zullen de planten daarvan blijven eten. En dat is, dat is een goede voeding. Dit is trouwens mijn trots, deze bananenboom. Oké, Dit is de Red Banana. Red banana. Je ziet het, ja, je kan het. Ja, Zie je het ook, hè? Kijk, het is een roze streepje. Deze geeft knalrode bananen. En waar heb je gekregen? Heb je het geïmporteerd? Nou, ik had een. Vertel me het verhaal. Hoe ben je eraan gekomen? Op Facebook zag ik een filmpje van de 20 rarest fruit of the world. Nou, dat begon met een sorsaka. Oké. Dus nou, ik dacht, die heb ik al. En de volgende was de Red Banana. Oké. Dus ik had op Durf te Vragen had ik gezegd van oké, ik wil wel een Red Banana. En er was één mevrouw, die woonde in Otrobanda. Die had een heel klein achtertuintje en daar stond 1 bananenboom in. En dat was een Red Banana? En dat was deze en die had een baby. Oké. Dus dit is een zeer schaarste ras? Ja. En hij geeft ook bijna geen baby's, want ik krijg heel veel aanvragen van mensen van mag ik er alsjeblieft 1? Mag ik alsjeblieft ook 1, Celine? Maar ik heb hier nog eentje staan. Het zijn hele sterke, stevige bomen, maar ze zijn heel pachiri met baby's. Is het de moringa? Dit is allemaal, oh ja, dat is ook wel een leuk verhaal. Kijk, moringa's, Vertel me. dat zijn allemans vrienden. Allemans vrienden, dus van alle planten houden van moringa. Alle planten van moringa. Dus als je een moringa erin zet, dan zijn alle planten daaromheen eigenlijk blij. Oké, dus semi-meeting was in de kas. Ja. Je moet een paar moringa, maar het is ook een zeer sterke plant voor het lichaam. Ja, medicinaal. Ja, klopt. Dus ze noemen het een miracle tree. Ik heb begrepen dat er meer eiwit erin dan in een ei. In een ei, meer wat zit in de melk? Antioxidant is ook calcium. Meer calcium in dit plant dan in melk. Ja, het ruikt naar pinda, vind ik. Maar dus deze plantjes, ik heb gewoon zaadjes geplant. Ik hou ze kort. Kijk, als ik nu zo'n stuk eraf knip, dan sterft er onder de grond ook zo'n stuk aan wortels. En die wortels die geven weer voeding aan de grond. Dus daarom heb ik dus... En hoe plant je moringa? Hoe plant je? Met zaadjes of kan je stekken? Ik ben hier bij Marnix hebben ze zo'n boom staan. En die zaden die vallen en die stop ik gewoon hier in de grond. Master bij je. En ik koop bij de supermarkt zakjes met bonen en die gooi ik ook in de grond. Oké. Hier, hibiscus. Hibiscus. Ja, daar maken ze die limonade van. Hoe heet het ook alweer? Ik was laatst ergens een keer. Mabi? Ja, ik denk het. Mijn oma die maakte het altijd. Ja. Mabi komt oké. Nou, dit is, hier staat ook een moringa. Dit is ook een mulchpit, maar deze die hou ik een beetje netjes, want ja. Kemendi, dit is een mulchpit. Als je kinos met zie je graaft een gat en het water die komt net van je keuken. Ja. En ze vinden het grijs water, ze vinden het heerlijk. Ja. Dus niks gooi je weg. Niks qua water. Nee. Nou, op de rand zie je mulch liggen. Klopt. Ik heb een machine waar ik de takken mee versnipper. Ja, en dat gebruik ik voor de tuin. En door het verrot en dat gaat in het plant. Ja, mijn master wordt dat zo. Ja. Work with the land. Dit is yucca. En yucca is ook goed om op zo'n bergje te zetten. Want als je de yucca gewoon in de grond zet en je moet vervolgens die vrucht eruit gaan halen. En je hebt harde grond, krijg je het niet voor elkaar. Nee, ik krijg het niet voor elkaar. Dat dus, als je hem hierop zet, is het alleen maar eromheen even wegpoetsen. En dan heb je je yucca. Ik heb al best wel veel yucca geoogst. Oh, doe je een vraag. Yeah. The $1 million question. Je doet het voor een hobby, maar
Heb je financieel voordeel van gehad? Verkoop je, heb je ooit verkocht? Ja, ik verkoop wel, maar Je doet meer voor de hobby? ja, de opbrengst is voor de spaarpot van de kinderen, zeg maar. Oh, oké. Kiko Tahasi, Bobby Dabong. Sempre estava a pensar assim, quando me quero fazer algo para mim mesmo. Então me te quero conhecer esse minha comida da planta. Gente da lo que da mi vida. Vida bom te requer algo específico? Salut, então é a habilidade para se ecossar com o feliz. E tranquilidade boiava te cos. Bota sentir rico todo momento. Minha tata, ela sempre tinha nos cursos porque é algo que começa a ter disciplina para lograr. Mi vida da bom é milhão da bom. Sim, te siento. Lo que Tahasi Vida bom está na Abo. Introduzindo Vida Nova Life, com produto novo de pensão individual, seguro de vida e mais. Vida tá bom. Segure com Vida Nova Life. Vind ik leuk, weet je. Als mensen zelf een plantje hebben wat ik nog niet heb, Zie. dan is het van oké, dan zullen we ruilen. Nou, en dat gaat op zich, gaat het goed. De mensen die planten ook, het is hoe zeg je het? Therapeutisch ook heerlijk, het is gezond. Ja. Mensen die planten zijn rustige mensen. Ja, ik vind het is meditatief om in de tuin rond te Klopt. lopen. Dus niet meer aan de Ritaline, Nee, Tony, gewoon planten. Word je vanzelf rustig. met je vingers in de aarde. Ja. Ik heb begrepen zelfs dat af en toe, als je af en toe, stel je voor je voelt je net niet lekker of een beetje hoofdpijn en je begrijpt het niet, in plaats van medicijnen te nemen, kan je gewoon op blote voeten lopen. De universum geeft straling, Ja. water geeft energie. De zee, ook erg belangrijk. Ja. Nee, Nee, ja, maar deze ziet er heel zielig uit. niet? omdat door de zon, hè. Ja. Door de droogte. Kijk, dit is anijs. En nee, Het is niet die gewone. dat heb ik nodig. Ja, Show me around, baby. Kom, Oké. de tuin. lemongrass. Lemongrass, banana. Nou kijk, ik heb heel veel. Garnetapel. Garnetapel heb ik begrepen, het is een zeer goede vrucht voor mannen. Oh ja? Qua voor prostaatkanker. Oh, Het is goed, nee, voor prostaatkanker niet, voor prostaat. Dat Oké. is het, voor prostaat. Het is een zeer vriendelijke een groente. mannelijke vrucht. Ja, het is zeer goed voor ons. Dus dat je dat weet, Elmerik. Ja, dit zijn witte vruchtjes. Witte Ik denk deze is nog niet helemaal rijp. Maar dat komt goed. Ja, Dus je manier van planten, kijk constant van de mulch. Zo'n waken. Ik ben een blaadje naar merk. Elmerik, in de cirkel. Aki wat meer goed ding in mulch, look at my mulch, wat het in palo, in blaadje. Anto eta putri doen in mata. ja, Op vitamine en proteïne. ja. Dit is Orsaka. Mhm. Deze ziet er niet zo vrolijk uit, maar dit is ook een hibiscus en dit is vijg. Oké, Figo. Ja, Kijk, in terbo manier is die plant, je hele systeem is master. Dus Ja. dit moet ik ook thuis gaan doen. ja, kijk, dit zijn dus die swills, een soort sloten. Hè? Dat noem je de swell. Dus, oké, maar vertel me over die techniek. Ja, dus eigenlijk hetzelfde idee als een mulchpit. Je graaft een soort sloot of een kanaaltje. Die moet overal even diep zijn. Dat is wel belangrijk. Want in het begin, als je nog geen dripsysteem hebt, dan zet je de slang erop, loopt het vol en het gaat naar binnen. Oké. Op deze bergjes, hè, want je hebt het uitgegraven, je gooit het op één berg. Op die bergen zet je de planten neer en die pakken dat water eruit. En die drinken daarvan. En die kunnen daar best lang van drinken. Want als je ziet, hier, dit gedeelte van de tuin is erg heet, geen schaduw, veel zon. Maar deze bananenbomen, ook al zien ze er nu heel verdrietig uit. Dit was een plant waarvan ik dacht dat die dood was. Maar er kwamen gewoon in één keer 2 bananenbomen uit. Dus er gebeurt hieronder wel iets. Je techniek is de bon. Ja, Dat is een goede techniek. ja, is wel leuk. Ik heb, nou en hier, zo heb je ook altijd in je tuin plekjes waar het niet werkt. En ik zie dat aan de moringabomen, zoals bijvoorbeeld hier. Hè? Kijk, Oké. deze die ziet er heel verdrietig uit. En die ook trouwens. Dus dat betekent Deze plek heeft heel veel water, maar er groeit helemaal niks.
Omdat niks. die grond moet. En ik heb het vermoeden dat het komt door de tamarinde. Douche, met een jonge tuincentrum aki. Waterschade, keep het bisami. Porsche in de wawa. Meneer, bom dia. Bo porte na ko awa, nós tem tour tipo de pompa aqui. Douche, maar je solution naar jonge tuincentrum aki. Mira aqui, nós tem tour tipo de dompelpomp. Pa awa limpi, pa awa sushi, bo porte. Regenbakken na ko awa, dompelpomp na die jonge tuincentrum. Te solution. Fácil para instalar? Tem na hora ko botin 2 man links. Oh, senhora, banco voor. Jonge Tuincentrum, your one and only garden specialist. Bij mij thuis ook, je hebt altijd een stukje grond die het niet doet. Nee. En het leuke wat ik vind, doordat je elke dag in je tuin bent, de tuin begint op een gegeven moment met jou te praten. Ja. Ja. Weet je, Anna. Ik vind het ook. Als ik een tijdje niet, bijvoorbeeld ik ben 3 weken op vakantie geweest, dan heb ik het gevoel dat mijn planten echt weer een beetje aandacht nodig hebben. Niet dat ik met ze ga zitten kletsen of zo, maar... Maar je begrijpt het. Ja. Mensen die planten thuis, de grond gaat met je praten in de zin van, oké, je begint achter te komen dat deze dit niet doet. Ja. De andere doet beter en wat beter gaat, daar ga je door. Ja, klopt. Dus, en dat is deze plek en dat is ook de plek daar waar de groentekast staat. Die staat daar, maar ik doe er niks mee, want het is geen goede plek voor het ding. Dus er zit ook niks in wat ik heel jammer vind. Dus ik moet daar wel iets mee gaan doen. Komt helemaal goed dus. Ja. Kijk, hier heb ik mijn compostbak. Hij zit nu helemaal vol. Vertel me over de compost. Nou, Want we hebben... dit moet bij iedere huishouden, Ja. nog stoer naar kaas, moet zo'n ding. Dit is zo makkelijk. Je koopt gewoon een klein stukje gaas. Je hoeft niet met ingewikkelde, dure plastic bakken. Je kan gewoon een stukje kippengaas. Je hebt een plastic bak in je keuken. Daar gooi je je eierschillen in, je groenteresten. Geen vlees, vet of tarwe. En aan het eind van de dag, je bananenschilletjes, alles gooi je erin. Eind van de dag, hup, in de bak. In de Het bak. gaat lekker rotten. Er komen beestjes bij. Ja, klopt. Hoe lang is dit? Dit, Hoe lang die? Maanden? Is het maanden oud? want we hebben het net omgeschept. Oké, maar is het bij die oude bladeren zo van die bomen? Ja, alles en het erin? is nu heel droog. Het is te droog, maar als wij het regelmatig nat houden, dan wordt het gewoon zwarte potgrond. Wordt het dan. Hoe lang duurt het om een zwarte potgrond van te worden? Een maandje? In de regentijd een week of 4. Dan heb je goede Goeie aarde. huis, Ik ga het je homemade aarde, homemade potgrond. Ja, ik ga het je straks laten zien daar in die mulchpad. Die heb ik speciaal even open gehouden. Zo dan, nog stoer naar kaas met de kokkie. En door je tenebo kliko limpi, want je kliko gaat ook niet stinken, want je hebt minder verrotte dingen erin. Ja, Anna, ja dat is ook. je gebruikt de natuur weer. Ik heb weinig afval. Want ik doe heel veel dingen zet ik gewoon hierin. Wat vind je van de movement op Curaçao de laatste jaren qua planten? Kijk, mensen planten hebben altijd geplant in Curaçao. Ja. Maar de laatste 5 jaar, Ik vind het echt heel erg leuk. Want, en het verbaasde me ook toen met de 20 vrijwilligers die hier aan het werk waren. We hebben een jaar later een vervolgsessie gehad om dit gedeelte hier aan te leggen. Vooral jonge mensen, maar jong en oud. Het is van alle generaties. Ik bedoel, mijn oma die had natuurlijk ook in de tuin haar hoffie met haar fruit en van alles en nog wat. Maar je ziet dus dat de jonge mensen ook dat echt willen doen. en je hoeft geen grote hoffie te hebben. Begin thuis, begin klein. Hoeft niet. Nee. En dat is het leuke wat we tijdens die cursus geleerd hebben. Hè? Want Roland en Maaike hebben een cursus gegeven bij ons. Mensen kunnen checken op je Facebookpagina, Permaculture. Permaculture Garden Curaçao. En ik heb het gezien, jullie hadden het genoemd guerrilla gardening. Ja, guerrilla gardening. Dus dat was gewoon een... Ja, mensen konden zich erop inschrijven. Oké. En er werd dus echt een cursus gegeven. Nou, er werd ontzettend veel informatie. Die meneer Reenen, de volgende seizoen, je komt erin. Tony, bang af ik Tony, dat is die shit, want die guy is ook master. Ja, maar... hij weet heel veel ervan. En kijk, ik heb het gevoel, als je hem hebt geïnterviewd, dan doe ik maar wat. Maar ik vind het... Hij weet echt heel veel. Kom goed, we bewaren hem voor seizoen nummer 3. Ja. Oké. Kijk, ik doe eerst even deze. Nou. Ja, en dan... Laten zien hoe dat er dan uitkomt. Sempre met een machine zien. Ja, doe maar.
Kan past die? Kijk, dit is dus... Hij splijt dat hout gewoon. Zie, deze. Ja, en dat is perfect. Voor de plantjes. En het ruikt ook heerlijk. Als je dit, net als je je hele tuin vol hebt gegooid met dit spul. Dat is echt lekker. Techniek, Aki. Ik vind deze techniek leuk. Deze ga je ook thuis doen. Ja. Ik heb wat een kop een buraco. Toen loop ik het afval organico blaadje. Wat meer ik die bananen. Ja. En dan. Ik ga even een hark. Wacht, laat mij even een hark pakken. Doe je dit dus? Zal ik je eens laten zien? En dan naar rand wat de planten. Heavy. En toen hoor je in meest als sucos. Je gaat hier dus allemaal beestjes. Zie, kijk eens. Zie, wat je beesten zijn. En toen een beesten nakit. Op een meer beesten nakit. Nog spanta bij koe vliet, bij gon, bij vliet. No, laganang. Ik wou het bieden. Ja, dit is echt supergoed. Supergoed. Hoe meer insecten je hebt, hoe beter. Want die doen alleen maar goed voor je planten. Zie. Iedereen wordt er blij van. Kijk, wat het teren. En het stinkt ook niet, hè? Ook net als die komkommer. Wacht, beetje. Dit heb je nodig. Ja. Als je ziet een beetje naar je demoteren, bomata. On! Hey master, deze techniek is goed, Ja. Selina. Ja. Hier bijvoorbeeld op deze heuveltje kan je ook pampoenen doen. Ik heb hier toevallig vanochtend bonen ingezet. Oké. Ja. En hoeveel keer per week geef je hier water? Nou ja, nu in de droogte ongeveer 2 keer. Per week, omdat deze techniek, het systeem, Ja. het een voedsel is. Ja. Heb je niet veel water nodig. Nee. This is the way. Ja, en op die rand zet ik gewoon. Ik heb nu boontjes erin gezet. Ik heb een zakje gekleurde boontjes bij Centrum gekocht en gewoon lekker hierin gedaan. En het mooie is van tuinieren natuurlijk, hobby. Zelf in het droogte, als het zo mooi eruit ziet, stel je voor wanneer het regenseizoen is. Ja. Voor de mensen die jou willen volgen, nog een keer. Permaculture Garden Curaçao op Facebook. Adviesje voor mensen die thuis kijken die nog niet zijn begonnen met planten? Nou, iedereen denkt dat het veel werk is. Als je gewoon zorgt dat je het regelmatig, en je hoeft echt niet uren in je tuin bezig te zijn. Al is het een kwartiertje per dag even door je tuin heen, dan heb je genoeg tijd besteed aan je planten. Ik vind het is niet heel veel werk. Go with the movement. Ja. Bang af ik Tony. Ja. Ik zie je bij Fresh Market. Ja. Wel bon, estamos. Leuk. Dank je, Dusje. Ja. Otro si man, ding, bang half Tony.